Op dit moment zijn we hemelsbreed zo'n 6000 kilometer van huis. Urenlang in een vliegtuig zitten, compleet andere taal, groot tijdsverschil. Alles is anders. Hoewel, niet alles. Kijk maar. Lekker fietsen door downtown Toronto op een Nederlandse oma-fiets. Dankzij een Nederlandse fietsenwinkel. Welkom in Toronto in Canada. Een echte Nederlandse fietsenmaker midden in de grootste stad van Canada. En dan geen toeristisch cliché, doen alsof het Nederlands is. Nee, echt Nederlands. Bas de Beer, eigenaar van Go Dutch Bikes in Toronto, runt de zaak. En dat is meer bijzonder dan het in eerste instantie klinkt. Mijn naam is Bas de Beer en je bent eigenlijk beland in mijn fietsenwinkel. En die zit in Canada, in Toronto. En dat is eigenlijk wel een speciale fietsenwinkel, omdat het een Nederlandse fietsenwinkel is. Ja. Zo, ik specialiseer me in de Nederlandse fiets en de fietsonderdelen die daarbij komen. Dus dit is mijn winkel. Hoe kan het dat wij Nederlands kunnen praten met elkaar? Ja, dat komt eigenlijk omdat ik Nederlands ben. Oké, toch wel. Altijd wel ben geweest. Ja. Ik ben geboren en getogen in Hilversum in 1990. En ik ben hier op mijn 19e heen verhuisd. Ik heb mijn toenmalige vriendin, nu vrouw, leren kennen in Australië. Zij is Canadese. En zij heeft me eigenlijk hier naartoe mee teruggenomen als een kleine souvenir. En tot die tijd ben ik hier eigenlijk gebleven. We zijn nu 15 jaar verder. Wow. En mijn winkel is 5 jaar oud. 5 jaar pas? Ja, 5 jaar pas. Oh. Ik heb eigenlijk fietsen altijd wel een beetje als een passie gezien voor mezelf. En ik heb altijd natuurlijk op mijn fiets gezeten. Mijn vader is ook groot fietsliefhebber en heeft zijn eigen wielrenteam gehad. Een eigen schaats- en skielerteam ook gesponsord. Dus ik ben eigenlijk wel echt opgegroeid in een fiets- en een sportfamilie. En dat is toch altijd wel bij me gebleven. En op het moment dat ik hier naartoe verhuisde, ben ik ook gelijk eigenlijk aan de slag gegaan om bij een fietsevenement te gaan werken. Dat heb ik eigenlijk heel lang gedaan, voor 10 jaar in de logistiek gezeten. Mm-hmm. En het enige wat ik eigenlijk altijd miste is mijn eigen Nederlandse fiets weer te hebben hier. Ja. Dus ik dacht, hoe zou ik dat kunnen realiseren? En de enige manier waarom dat te doen is een hele container fietsen hier naartoe mee te nemen. En niet alleen voor mezelf, maar ook voor anderen om dat toch wel mogelijk te maken, weet je wel? Ja. Als je hier een beetje rondkijkt naar wat er hier te koop is. Ze kennen hier de Nederlandse stadsfiets niet. En Nee. de Nederlandse stadsfiets die er wel is, die is misschien hartstikke duur omdat die nieuw wordt aangeboden. Dus daardoor dacht ik, er moet er een oplossing voor zien te vinden. En daarbovenop ben ik gestart tijdens COVID. Waarbij er eigenlijk geen fietsen te koop waren. En toen dacht ik, nou ja, dit is misschien wel de perfecte tijd om voor mijzelf een fietsenwinkel te starten. En dat is ook wel altijd een droom van mij geweest. Oké. Om dat te kunnen doen. Ja, gaaf. Ja. Ik wil je even vertellen hoe we hier überhaupt terecht zijn gekomen. Dankzij Lidl America, een Nederlandse reisorganisatie gespecialiseerd in op maat gemaakte reizen in de Verenigde Staten en Canada. Onze reis is ook op basis van onze wensen samengesteld. Geen grote bussen naar de locatie, eruit, een fotootje maken en weer door. Nee, we rijden in een nieuwe huurauto, dus we bepalen ons eigen tempo. Iets wat jij dus ook kunt doen. Je helpt vooral de lokale ondernemers hier, want je verblijft vaak meerdere nachten op één plek. In kleinschalige accommodaties. En we hebben het inmiddels zelf ervaren, dat is heel erg fijn. Dus als jij ook een mooie reis wilt maken door de Verenigde Staten, Canada of misschien wel allebei, check dan vooral even lidlamerica.nl. Dank voor deze samenwerking. Wij fietsen weer door. Even kijken. Volgens Google Maps is dit de route. We fietsen over een, begraafplaats. Echt een supergrote begraafplaats. Richting downtown. En volgens Maps is dit de route. Dus ik stap maar van een fiets af. Want zelfs dit, als Nederlander, ga ik niet fietsen op een oma-fiets. Dit zijn de shots die in de video moeten komen.
waar ik me op richt is stadsfietsen. Oké. Dus ik heb e-bikes, ik heb bakfietsen en ik heb gewoon reguliere fietsen. Maar wat je eigenlijk ziet als je hier in mijn winkel binnenloopt, is dat elke fiets uit Nederland is gekomen. Ja. Dus dit zijn allemaal Nederlandse fietsen die ik zelf eigenlijk zoek in Nederland. En een container mee vul elk jaar. En mee terugneem naar hier. Als je denkt aan gebruikte fietsen, nou ja, je bent misschien in Nederland wel eens een keer op het station je fiets heb je ergens verkeerd neergezet. Nou, wat gebeurt er met zo'n fiets die apart wordt neergezet? Die wordt in beslag genomen door de gemeente. De gemeente moet natuurlijk ook van die fietsen af. Dus de gemeente die zoekt eigenlijk fietsendealers op die fietsen in grote getalen opkopen. En ik koop ze weer van de fietsendealers op. Is dat een beetje populair hier, fietsen? Nou ja, fietsen wordt steeds populairder eigenlijk. Het idee is dat de infrastructuur, die groeit steeds meer met de stad natuurlijk mee. En dat is wel echt heel erg mooi om te zien. Want toen ik hier 15 jaar geleden aankwam, was dat niet het geval. En iedereen die fietst hier ook met helmen rond. En dat is toch wel voor een best wel goede reden. Ja. Is dat je nog niet echt wordt gezien als fietser, als onderdeel van het verkeer. En dat moet veranderen. En dat was eigenlijk ook een ander onderdeel van waarom ik dit ben gestart. Is des te meer fietsen ik eigenlijk op het fietspad kan duwen, des te meer ze er iets aan moeten doen. Ja. Dus als je ook kijkt naar de voorkant van mijn winkel, we hebben nu een fietspad en die is er vorig jaar pas ingezet. Dus je ziet zeg maar dat de stad steeds meer aan het proberen is om fietsers erbij te betrekken als onderdeel van het verkeer. En ik als Nederlander hier met mijn Nederlandse fietsenzaakje probeer zeg maar meer het idee te verkopen aan de mens dat je hoeft niet te denken aan een sportfietser als je aan fietsen denkt. Nee, ik probeer meer zeg maar het idee te laten wekken bij de klant dat dit een fiets is die jouw reguliere transport van A naar B verzorgt. Ja, echt een vervoersmiddel. Ja, precies. Dus het is gewoon een vervoersmiddel een betrouwbaar vervoersmiddel die je kan gebruiken om je kind naar school te brengen of je boodschapjes op te pikken. En dat idee, dat klikt nog niet echt heel erg bij alle Canadezen. Maar daarom zijn wij hier om dat eigenlijk een beetje wat meer, hoe zeg je dat, wat meer naar buiten te brengen. Ja. Wat heb je allemaal? Nou kijk, ik heb eigenlijk een beetje van alles. Zoals je hier kan zien heb ik gebruikte elektrische fietsen. Deze zijn Kalkoff fietsen. En deze fietsen die zijn gebruikt door mensen in Nederland die in plaats van een auto kregen ze van hun bedrijf een leenfiets. Ja. Dus die fietsen die zijn hier weer terechtgekomen en die worden weer hergebruikt en op de markt gezet. Ik heb ook wat nieuwe fietsen hierboven staan. En natuurlijk wat oudere. Een echte oude gezelle oma-fiets. Ja. Ik heb natuurlijk heel veel accessoires en helmen. Waarom de helmen? Ja, nou de helmen die zie je eigenlijk bijna niet in een Nederlandse fietsenwinkel. Nee. Maar hier is het natuurlijk wel echt belangrijk dat je wordt gezien op de straat. Is het verplicht hier of niet? Het is eigenlijk optioneel, na 18. Ja. Dus het hele idee is dat je gewoon, je wilt gezien worden hier. Deze fiets is van jou? Ja, dus het is eigenlijk ons eigen huismerk. En deze fietsen laten we maken in Alkmaar. En daar zetten we ons eigen label op. En dat zijn hele mooie stalen oma-fietsen. En die komen in een glans oranje. Echt, uiteraard. Koninginnedag oranje. Helemaal mijn kleur. Ja, toch? Oh, jij zegt nog Koninginnedag? Ja, oké. Sorry, Koningsdag. Zie je het zo lang al niet ben geweest. Ja, precies. Ja. Dit frame heeft zichzelf nooit echt veranderd, weet je wel. Als je kijkt naar die fiets die heeft 2 oorlogen is die doorgegaan. Ja. En die is alsnog staat die gewoon nog op 2 wielen. Ja, dat is voor een kwaliteitsfiets, hè? Ja, dat is kwaliteit. En dan zie je eigenlijk onze muur van verschillende accessoires die je op een fiets kan zetten. Ja. Toch wel belangrijk om die Europese merken hier ook weer in de winkel te laten zien. Ja, en dan zijn er sommige dingen die je niet eens hier in een fietsenwinkel zou kunnen kopen. Zoals de snelbinders. Oh ja. Ja, die zou je nooit vinden hier in een fietsenwinkel. Nee. Nou, dit is onze kelder dus. Waar we eigenlijk heel veel van onze onderdelen recyclen. En heel veel van de fietsen hier die op de website staan, die eigenlijk klaar zijn. Ja.
hier neerleggen. Een Heineken fietsje. Ja, is iets van alles eigenlijk. Heel veel van Mauve hebben we nog. Er staat hier eigenlijk van alles. Voornamelijk Gazelle, Batavus. Echte merken die we kennen, weet je wel? Ja, die wij kennen. Ja, die wij kennen, ja. Oh, de Union, die past hier wel bij Union Square. Ja, ook wel heel erg mooi. Ja. En hier zie je eigenlijk heel veel onderdelen die we dan weer recyclen van oude fietsen. Oh ja. En we hebben eigenlijk van alles wat. Dus we kunnen altijd wel een fiets bouwen van niks, weet je wel. Als we een frame hebben, dan kunnen we al een fiets bouwen met de onderdelen die we hier hebben. Dus dat is eigenlijk ook een beetje een idee van het circulaire ondernemen, dat je gewoon dingen hergebruikt. Beetje fiets Frankenstein. Precies. En hier gaan we eigenlijk verder. We hebben heel veel Gazelle elektrische fietsen. We hebben Kookhof gebruikte elektrische fietsen. Heb je nog meer? Het is een beetje donker hier. Heb je nog een gedeelte. Ja. Nou, dit is eigenlijk de selectie van hoe ze binnenkomen vanuit de container. Ja. Dus dit is eigenlijk hoe ze eruit zien als ze binnenkomen. Dus die moeten allemaal nog opgeknapt worden. Ja. En dan kunnen we ze op onze website of in onze winkel plaatsen. Ja. De OV-fiets, die kan niet gemist worden. Nee. En dan zie je ook nog wat oude Van Mauve fietsjes. Je hebt echt gewoon alles, joh. Ja. Koningsdag is er jaloers op, de gemiddelde vrijmarkt. Wat is nou een dingetje waarvan je zegt van nou dat is qua fietsen echt veel beter in Canada? Of juist helemaal niet? Dus waar kunnen wij als Nederland nog iets van leren van Canada? Of zou Canada van ons moeten leren? Ik denk dat over het algemeen kan de Canadees meer leren over Nederland. En dat is eigenlijk van hoe wij eigenlijk ook onze steden waren autosteden totdat ze niet autosteden waren. En dat er werd gevochten voor fietspaden en fietsinfrastructuur. Ja. Wat natuurlijk enorm heeft geholpen met wat we nu zien. Dat de fietser wel wordt erkend als onderdeel van het verkeer en dat hij veilig kan fietsen van A naar B. Ja. Zonder zelfs een helm te dragen. Ja. Nou, ik wil niet zeggen dat dat iets is wat ik denk dat hier ooit zou kunnen plaatsvinden. Maar zeg nooit nooit. Mm-hmm. Het zou kunnen dat we er steeds meer naartoe streven. En dat er steeds meer wordt aan gedaan. Dat we er wel moeten aanhoren dat er echt iets aan wordt gedaan. Ja. Dus wat kunnen wij leren van de Canadezen? Ja, dat wij... ik moet zeggen wij, want ik ben ook Canadees. Ik heb ook een Canadees paspoort. Ja. Dat wij als Nederlanders toch wel even moeten om ons heen kijken in een land als Canada. Dat degenen die wel op een fiets zitten, toch wel best wel lef hebben om op die fiets te zitten. Dus je moet er wel inderdaad gewoon een beetje passie voor hebben. En je moet een beetje doorheen kunnen kijken. Het feit dat het hier niet makkelijk is om te fietsen. Maar dat de meeste mensen die daar wel voor kiezen, wel echt een bewuste keuze maken om te fietsen. Ja. Dan in een auto te zitten of op een brommer te rijden. Dus het is, wat je ook vaak ziet, is dat de mensen die hier in de winkel binnenkomen, die hebben een bewuste keuze gemaakt om hun auto weg te doen en echt gewoon te gaan richten op het fietsen door een stad in plaats van met een auto van A naar B te komen. Dus jouw hoofddoel, als ik het goed begrijp, is 1, fietsen verkopen natuurlijk. Ja. Maar 2, de Canadees leren fietsen. Ja, 100%. Canadees leren fietsen is heel erg belangrijk, maar ook de juiste fiets verkopen is heel erg belangrijk. Ja. Dus waar wij naar kijken is als iemand hier binnenloopt, is het niet eens zozeer van we willen jou een fiets verkopen. Laten we eerst eens kijken naar hoe ga je die fiets gebruiken. Mm-hmm. En wat gaat de juiste fiets voor jou zijn. Kijk, ik zou mijn doel mislopen als ik zou zeggen ik verkoop aan elk iemand die hier binnenloopt een fiets. Want ik wil niet dat een fiets zeg maar in hun garage terechtkomt en ze die nooit gebruiken. Het moet de juiste fiets zijn. En als het de juiste fiets is die voor het juiste doel wordt gebruikt, dan heb ik gewoon, dan ben ik aan het winnen, zeg maar. Ja, zeker. Dus, dan zit je dus 6000 kilometer ver van huis en dan kun je alsnog op een Nederlandse oma-fiets door de stad fietsen.
fantastisch. Enorm veel dank aan Bas van Go Dutch Bikes en de toffe fietsen. Natuurlijk veel dank aan Lidl America voor het mogelijk maken van deze reis. En dank aan jou als je lid bent geworden via weetjedatok.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm veel dank voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.